Goedenavond. Het woord is aan de minister van Volksgezondheid. Goedenavond. Het land gaat weer open. Ik vertel u zo dadelijk hoe, maar eerst zal ik u uitleggen waarom we deze stap nemen. In de afgelopen 2 jaar draaide alles om de bescherming tegen het virus. En om de toegankelijkheid van de zorg. Dat kon ook echt niet anders. Heel veel mensen werden ernstig ziek. Veel mensen overleden. Te veel andere patiënten moesten wachten op zorg. Het is daarmee een heel zware tijd geweest. Voor zieken, voor nabestaanden en voor mensen in de zorg. Maar ook voor alle andere Nederlanders. Ik denk bijvoorbeeld aan onze jongeren, aan cultuurmakers en aan alle ondernemers die zo hard geraakt zijn door deze crisis. Corona wierp een schaduw over onze levens. Corona maakte ons eenzaam. Corona verdeelde ons soms tot op het bot. Gelukkig zitten we nu in een andere fase. Je ziet hier dat heel erg veel mensen op dit moment besmet zijn. Meer dan ooit. Je ziet ook dat na de 2 laatste persconferenties op 14 januari en 25 januari, waarbij we versoepelingen aankondigden, het aantal besmettingen verder omhoog ging. We lijken nu op of net over de piek heen te zijn. Nou, als je nu kijkt hoe het gaat met de ziekenhuisbezetting, is het beeld totaal anders dan de afgelopen 2 jaar. De ziekenhuisbezetting steeg altijd mee met de besmettingen. Maar nu zie je dat het nagenoeg stabiel blijft, ondanks die hoge besmettingscijfers. Wat we al hoopten en vermoeden, blijkt dus te kloppen. We zijn beter tegen het virus bestand, dankzij vaccins en boosterprikken en dankzij de immuniteit die mensen opgebouwd hebben doordat ze besmet zijn geweest. En bovendien is die Omicron-variant minder ziekmakend. Daarmee wegen ook andere belangen weer zwaarder mee. Want we kunnen niet zonder zorg, maar we kunnen ook niet zonder elkaar. Jongeren moeten hun vleugels kunnen uitslaan, elkaar kunnen ontmoeten. We moeten weer kunnen genieten van sport. Ondernemers moeten weer kunnen bouwen aan hun levenswerk. We snakken naar cultuur, naar uitgaansleven. Ook dat is onmisbaar voor een gezonde samenleving. Alles gaat dus weer open. Niet in 1 keer, maar in stappen. Het zijn wel grote stappen en we zetten ze snel achter elkaar. Waarbij we uiteraard ook oog hebben voor de kwetsbaren in onze samenleving. Ik kom daar straks op terug. Ik noem eerst de belangrijkste versoepelingen. Voor alle details kunt u kijken op rijksoverheid.nl. Per direct kunt u thuis weer zoveel mensen uitnodigen als u wilt. Werk nog wel zoveel mogelijk thuis, in elk geval de helft van de tijd. Vrijdag 18 februari, dus komende vrijdag, zetten we een grotere stap. Dan mogen om te beginnen alle uitgaansgelegenheden open tot 1 uur 's nachts. Op de plekken waar je nu je corona-toegangsbewijs moet laten zien, moet dat de komende week nog steeds. Maar op plekken met maximaal 500 bezoekers mag dan wel je mondkapje af, hoef je geen vaste zitplaats meer en hoef je ook geen 1,5 meter afstand meer te houden. Op locaties met meer dan 500 bezoekers geldt die vaste zitplaats nog wel. Daar moet je ook nog een mondkapje op als je rondloopt. De klassen en de collegezalen in het hoger onderwijs mogen weer vol. En tot slot, als je besmet bent, mag je vanaf vrijdag na 5 dagen uit isolatie, mits je minimaal 1 dag geen klachten meer hebt gehad. De derde en grootste stap volgt al heel snel. Vrijdag 25 februari, volgende week vrijdag, gaan we terug naar de normale sluitingstijden zoals we die voor corona ook hadden.
Je hoeft nergens meer 1,5 meter afstand te houden. En alleen in het openbaar vervoer en op de luchthavens geldt nog een mondkapjesplicht. Afstand houden en een mondkapje blijft wel verstandig. Geen maatregel, wel een dringend advies. Op plekken waar minder dan 500 mensen bij elkaar komen, hoef je dan ook geen corona-toegangsbewijs meer te laten zien. Ben je met meer dan 500 mensen binnen, zonder vaste zitplaats, dan is de kans op grote uitbraken groot. Daarom gaan we hier voorlopig werken met testen voor toegang. Dat betekent dat iedereen, gevaccineerd of ongevaccineerd, een negatieve testuitslag moet laten zien. Daarvoor kun je de corona-check-app gebruiken, die we nu ook hebben, en die je trouwens ook in veel landen om ons heen nog nodig hebt. Dit zijn de stappen voor de komende weken. 15 maart is een nieuw weegmoment. Intussen, we mogen optimistisch zijn. Maar we moeten ook realistisch blijven. Corona is niet weg, verre van. Denk daar bijvoorbeeld aan als je carnaval viert. Vier het in je eigen omgeving. Ga lekker naar het café, maar mijd grote menigten. Vooral voor mensen in de risicogroepen is dit een spannende tijd. Zij moeten extra voorzichtig blijven. En anderen moeten rekening met hen houden. De kans dat je besmet raakt is groot. En dus ook de kans dat je het virus overdraagt op iemand met een kwetsbare gezondheid. Ook al vallen een hoop regels weg, de basisadviezen blijven belangrijk. Juist nu. Je ziet ze bij elke persconferentie in beeld staan. Handen wassen helpt enorm. Ventileer goed. Hoest en nies in je elleboog. Haal je vaccin of je boosterprik als je dat nog niet hebt gedaan. Afstand houden, mondkapjes, ook als het niet meer overal hoeft, blijft wel degelijk verstandig. U ziet hier rechtsonder ook de zelftest staan. Daar wil ik nog iets over zeggen. Ik ben ontzettend blij om te zien dat zoveel mensen zichzelf testen of laten testen. Omdat ze klachten hebben of omdat ze bij iemand op bezoek gaan. Dat verdient een groot compliment. Nederlanders nemen hun verantwoordelijkheid. En dat laat zien dat we na 2 heel moeilijke jaren nog steeds veel voor elkaar over hebben. Daarom ga ik met veel vertrouwen deze nieuwe fase in. Dank u wel. NOS. Meneer Kuipers, u zegt het land gaat weer open en als ik u zo hoor, dan is die pandemie zo goed als voorbij. Maar is dat wel zo? Nee, dank u wel. Ik wil dat graag nog een keer benadrukken. Ik deed dat in het begin ook al. Ik heb aangegeven, het aantal besmettingen is ontzettend hoog. De curve laat zien, het RIVM laat er vandaag ook, misschien zijn we net over de piek heen. Maar dan zijn de aantallen nog steeds heel hoog. En vandaar ook, bijna tot vervelens toe zou je zeggen, terwijl we open gaan, toch het nadruk op, wees nog steeds voorzichtig. Want de kans dat je ergens iemand tegenkomt die het virus bij zich draagt en overdraagt, is groot, is zeer reëel aanwezig. Dus we zijn er niet over. Nou heeft u de afgelopen tijd veel tegenstrijdige adviezen gekregen, zag ik. Het OMT wil eigenlijk dat u dat coronatoegangsbewijs nog even aanhoudt. En de politie zegt van als je nou gaat versoepelen, doe dan alles tegelijk. Dat maakt het makkelijker, Ja. 's avonds op straat. En u heeft nu gekozen voor stappen. Wat is de achterliggende gedachte daarbij? Ja, de gedachte is dat, om te beginnen, er een brede wens is, en we denken dat dat ook kan, gezien de huidige aantallen patiënten die zo ziek zijn dat ze hulp nodig hebben, de druk op de zorg, dat het mogelijk is om wel degelijk, ondanks de hoge besmettingen, versoepelingen te nemen. Maar dat het ook daarbij wel verstandig is om dat in de tijd enigszins te faseren, zodanig dat op het moment dat je nog verder gaat, dat je dan toch lager in die besmettingen zit. Met andere woorden, we hebben de tijd nodig om op een lager niveau uit te komen voordat je vrijwel helemaal vrij gaat. Heeft u ook overwogen om te zeggen van nou, we doen gewoon vanaf nu alles weer open? Zeker. Maar dan moet u zich voorstellen dat er dan een hele reële kans is, en ook dat ziet u terugkomen in adviezen, onder andere van het OMT in berekening, dat er dan een hele reële kans is dat we toch nog weer naar een
nieuw hoogtepunt gaan met mogelijkerwijs ook grote druk op de zorg. En dat willen we echt voorkomen. Ik denk daarbij, en dat ziet u op veel plekken om u heen, hè, dat is in de zorg, maar ook op allerlei andere plekken, dat wat we ook op dit moment door geraakt worden, is te veel uitval van personeel op allerlei sectoren. Maar kunnen we er dan nu wel op vertrouwen dat die maatregelen ook echt voor langere tijd weg zijn? Nou, ik gaf het ook wel aan, ik ben echt optimistisch. Optimistisch in de zin van, als je kijkt naar de combinatie van hoge besmettingen in de afgelopen periode steeds verder oplopend en het wegblijven van te grote aantallen mensen die hulp nodig hebben, dan is dat een gunstig teken. Dat komt allereerst door de mate van afweer die we nu opgebouwd hebben. Door vaccinatie en doorgemaakte infecties. En daarbij dan, in mindere mate ook nog, dat die Omicron-variant minder ziekmakend is. Dat betekent optimistisch, maar wel met ook een voorzichtigheid van het kan nog weer omhoog gaan. En ja, je moet ook altijd rekening mee houden dat er op enig moment ook nog weer een nieuwe variant kan komen. U houdt er rekening mee, maar u denkt niet dat we nog een keer zo'n persconferentie krijgen waarbij alles weer dicht gaat. Dat hoop ik absoluut met u dat dat niet gebeurt. Maar kun je het 100% garanderen? Nee, dat kunnen we niet. Je moet echt ook verder blijven kijken naar wanneer komt er eventueel bijvoorbeeld een nieuwe variant. Of wanneer neemt bijvoorbeeld de immuniteit onder kwetsbaren af. En moet je dan eventueel ook nadenken over een nieuwe boostcampagne. Etjo. Ja, daarop aansluitend, meneer Kuipers, heeft u daar eigenlijk al scenario's voor die langere termijn? Voor als er nog een nieuwe variant zou komen? Wordt daar al over nagedacht? En... Ja, dank u wel. Ja, daar wordt over nagedacht. U hebt even eerder een brief heb ik gestuurd aan de Tweede Kamer over de resterende fase van deze winter. Hij is bijna achter ons met deze winter, dat noemen we de lente. Ondertussen zijn we ook bezig met gewoon de langere termijn aanpak van COVID en los daarvan ook met een vervolg voor pandemische paraatheid, mocht er in de toekomst een totaal andere infectie onze kant uitkomen. Dus ja, daar zijn we mee bezig. Ten aanzien van ook de adviezen eventueel van een RIVM en een gezondheidsraad over volgende vaccinatieronde heb ik ook aparte vragen uitgezet. Ja, veel mensen hebben daarin toch wel, blijkt eigenlijk al 2 jaar lang, behoefte aan duidelijkheid. Als het aantal besmettingen hier ligt, dan gaan we weer opschalen. Kunt u daar al wat over zeggen? Gaat het er zo uitzien? Ja. Gaan we die duidelijkheid krijgen? Ja, daar streven we wel naar, zodat het veel meer voorspelbaar is. Met even de insteek heel breed, dat wat we de afgelopen periode bewust gedaan hebben, is zeggen, dit is eigenlijk niet een kwestie alleen van de zorg en dan het stapsgewijs sluiten van bepaalde sectoren. Maar laten we zoeken, afhankelijk van de mate van infectiedruk, het aantal besmettingen, wat er in iedere verschillende sector kan, zodanig dat je zoveel mogelijk en zo lang mogelijk open blijft, maar toch op je eigen werk, in je eigen omgeving of in het uitgaansleven het aantal besmettingen, de kans op besmet raken, zo beperkt mogelijk laat. Dan adviseert het OMT ook om, als het aantal besmettingen flink gaat dalen, om niet meer iedereen zomaar te testen. Is dat ook iets dat u in wil laten gaan op die 25 februari, als we dus aan het dalen zijn? Ja, dank. Nee, nog niet op die 25 februari, maar op enig moment is het natuurlijk wel degelijk in lijn met het advies van het OMT zinvol om te kijken of je het testen voor iedereen weg kunt laten. Testen heeft 2 belangrijke doelen. De eerste is het zicht houden op het virus. Hoeveel besmettingen hebben we? Daar hoef je niet per se ieder individu voor te testen. Dat kun je ook met steekproeven, met rioolwatermetingen, et cetera doen. En de tweede is voor het individu zelf, persoon zelf, om geïnformeerd te zijn van ben ik besmet ja of nee. En dat betekent dan moet ik in isolatie ja of nee. Nou ja, ook daarvoor doen mensen tegenwoordig in brede mate al met zelftesten zoals ik dat ook aangaf. Ja, maar wanneer verwacht u dan wel dat het advies niet meer is laat je testen? Daar hoop ik binnenkort op terug te komen. Kan ik nu nog geen tijdstip voor geven. Ja, dan toch nog heel Tot even. slot, Ja, tot slot, ter verduidelijking. Want het wordt mij nog steeds niet helemaal duidelijk waarom er nu. U maakt eigenlijk 2 versoepelingsstappen bekend, maar er zit heel korte tijd tussen. En u zegt, ja, dat moeten we doen, zodat het aantal besmettingen nog wat verder kan dalen. Maar is er dan nog überhaupt vraag of die tweede stap wel kan doorgaan? Stel, met andere woorden, het aantal besmettingen daalt niet of gaat weer stijgen. Kunt u dan nog zeggen, nou, die versoepeling van 25 februari, die laten we toch niet doorgaan? Die versoepeling van 25 februari die gaat door. Maar dan begrijp ik niet helemaal, als u dat toch al zeker weet, waarom het dan niet gewoon al meteen allemaal kan?
Omdat die hopelijk doorgaat op een moment dat het aantal besmettingen al verder gedaald is dan waar we nu zitten. En je dus wat dat betreft ook meer ruimte hebt. Maar daar hoopt u dan maar op, want dat weet u dus niet. Nee, dat weten we niet. Maar als we nu kijken naar de huidige berekeningen en het beloop van het aantal besmettingen. En RIVM wat daarmee ook een R-waarde uitrekent, wat de voorspelling is van wat we voor de komende periode kunnen verwachten. Dan gaan we daarvan uit. SBS. Ja, in aanvulling hierop, ik begreep, ik vraag me even af, gaat het nou om faceren? Want ik begreep zojuist van een voorlichter van het kabinet dat die stap op 25 februari, dat daarmee gewacht wordt, omdat het wettelijk geregeld moet worden. De Raad van State moet er nog naar kijken, de Kamer moet er nog iets naar vinden. Heeft het nog wel met de besmettingen te maken? Of is het gewoon een wettelijk ding wat geregeld moet worden? Nee, het heeft zeker met de besmettingen te maken. En u hebt helemaal gelijk. Stel dat wij het wel nu zouden aankondigen en allemaal los zouden willen laten. Stel dat. Dan kunnen we dat niet allemaal in één keer doen. Je hebt een week aankondiging nodig. Dus we hebben vorige week een pakket aangekondigd waar we advies op gevraagd hebben van het OMT. Dat gaan we nu vrijdag doorvoeren. En zo kondigen we nog iets aan voor wat we volgende week gaan doen. Maar ja, als u die grafiek laat zien, dan ziet het er goed uit met de besmettingen. Zeker, maar wat ik laat zien, daar ben ik ook heel erg blij mee. Maar dat is iets wat we vorige week nog niet hadden. Dus precies het antwoord wat ik zo net gaf is, we wachten gewoon op een verdere daling. Oké, is er een wetenschappelijke basis voor de inzet van 1G op 25 februari? Ja, die is er. En u hebt eerder de rapportage ook van de TU Delft gezien. Dat zeker bij het hele hoge aantal besmettingen wat we nu hebben, reduceert toch 1G de kans om besmet te raken. Eens te meer bij evenementen waar je met een hele grote aantal mensen bij elkaar bent, maar geen vaste zitplaats meer hebt, geen mondkapje meer gebruikt en geen 1,5 meter afstand van elkaar houdt. Hoeveel scheelt het dan? Ja, ik kan me niet in individuele percentages Ik haal toch wel een belangrijk detail ook uit het OMT-advies, want daaruit blijkt dat de TU Delft weer alle mogelijkheden heeft doorberekend. Maar weer in alleen die hele optimale situatie, dat 1G echt op heel veel plekken ook wordt ingezet. Ja, ik kan u daar helaas geen antwoord op geven, want ik heb geen hernieuwde berekeningen van de TU Delft Maar gezien. is dit dan weer natte vingerwerk? Het lijkt een beetje alsof u heeft gekeken naar de gereedschapskist, daar 1G zag liggen en dacht, hé, die hebben we nog niet gebruikt, laten we het nog even een keer proberen. Nee, laat ik dat dan ook even voor een algemeen publiek weghouden. Wat de wens om te beginnen terecht van iedereen is zo snel mogelijk, zoveel mogelijk zaken mogelijk maken. Dat doen we op het moment dat we net komen van een niveau van 80.000 besmettingen per dag. 80.000 per dag. Meer dan 500.000 in een week tijd. Dat zijn enorme aantallen. Op het moment dat je in zo'n setting hele grote aantal mensen bij elkaar brengt, binnen, zonder 1,5 meter, zonder mondkapje en niet geplaceerd, is de kans dat je daar grote uitbraken krijgt zeer aanwezig. Kun je daar iets aan doen? Ja, daar kun je iets aan doen, maar dan moet je voor nu daar een coronatoegangsbewijs op inzetten. Of je moet vasthouden aan de evenementen niet doen. Of wel 1,5 meter, of wel geplaceerd, of wel een mondkapje, alles bij elkaar. Maar u heeft dus geen wetenschappelijk onderzoek, recent onderzoek, dat aantoont 1G in deze variant. Anders dan de eerdere rapportage van de TU Delft, die destijds aangaf dat... Het is maar op een hele beperkte schaal dat het gebruikt wordt. Hè? Dus, zeker, maar dan dus u heeft precies in de schaal waar mensen de grootste risico's lopen. Afgerond. Nog één vraag over carnaval. U zei meid grote menigte bij carnaval. Maar dat is precies niet wat mensen willen doen, denk ik, met carnaval. Nou, daar heeft mijn collega van Justitie uitgebreid overleg gehad, ook met het Veiligheidsberaad en ook met de burgemeesters van de carnavalsgemeentes. En die geven zelf al aan dat hele grote evenementen al stopgezet zijn. En dat het dus echt gaat om wel het vieren van carnaval, maar dan niet met hele grote evenementen binnen. Dat is dus al een belangrijke invulling eigenlijk van dat wat ik zo net genoemd heb. Bom, que aqui nós estamos finalizar o parte aqui. Lá voor die daarna caminho com nossa apresentação de prensa. Diferente versoepeling que toma lugar aqui na Holanda. A suavizar diferente medida de diferente medida de relacionar com corro, pero avisa também a suavização aqui também em fase. Consequentemente, dependiendo para dia 18 parte começar, pode haver algo de começar e dia 25 também um pouco mais lo besigi.
nós também queremos aqui na Anam, nós também switch by de nosso estúdio, manda na modo que nós porting basic conversation com Cal Camelia, nós tem entrevista com esse man passar, então inang bota corda da bota cine interessante, nós pedi para vir back, mas aqui também está awe. Seguro, nós lo bewak, por exemplo, assunto de medicina, cannabis medicinal. Então eu pergunto na opinião de a se man passar, que meni nós lo vai assim a pergunta aqui também. E tem mais perguntas na qualquer colega, nós tá coi escreve, sabia le back, então vai continuar que programa aqui. Então danke você seguir nós, tem mais grato.